Mao, hoe gaat het met jou? Is het Mao, Mao zijn tong? Nee, het is Mao, Mao zijn tong. Zijn tong? Nee, zijn tong. Een kleurig meisje, dat is wis wier. Wij zien een rede boekje, wij zien hallen, wij zien zwarte kleemske prukje hier. Maar waar bleek bij pauwboekje in de Jantse, grutte giele rivier, lagen hij zijn grutte griene boeren toskenplak toskenbleed in een rivier, in een sleet. Naar de jonge boeren vrolje, naar de foejongaai van Levankes. Wel 100 keer rolt hij met zijn 1000-jarige Sichuan-sek. Grutte, geile, giele roerbakker, rede pieperkakker, culturele revolutie, culturele revelatie. Hoi mensen in Bargenspek, het lid Mao, blauw. Niet hou, Mao miert in de rivier. De grutte, giele rivier. Nee, dat doe je het. Pak er even in je bij.